de telefoon aangezet, nog steeds in de kist. En nou, ze kwam zo aanrijden en ze zat in de hoek, stond ik te zwaaien. Ja, we zien je zwaaien, we zien iets wit zwaaien. Oh ja, dat is wel cool dan. En ik heb een foto gemaakt vanuit het hotel met de telefoon van die KLM. Ja, ik doe niet die pijn nog en de schroef en dan denk ik dat het wat laat is. Ja. Maar je kan nog een hele tijd een foto. Ja, het licht gaat eigenlijk wel af. Zeggen deze hij zei niks. Maar het is een rare snuiter, maar... Dat zouden ze allemaal moeten doen, geen reverse gebruiken. Ja, ja, zeker. Ik zie Niks mis mee, Frans. Ja, die... de vluchten. Waarschijnlijk moet je kijken online. Die allemaal gratis is. Dus nou, heel lekker zitten. Als een half uurtje voor je vlucht gaat, ga je weer bij de gate. Heel relaxed pakken. Vlucht in tijdens de vlucht ook. Ook heel relaxed. Netjes met je oor. Heel graag in gratis kijken. Ja, ja. Nou, laten we dat maar niet doen. Nee. Dan kan ik gelijk weer terug. Ja. Dan kan ik gelijk weer terug zitten. Ja, is het gelijk. Het is gelijk over het vlees. Stop je halverwege de terminal, stap je uit en dan loop je naar achter natuurlijk. Want ik weet dat ze volgens mij zitten ze aan die kant, dus aan de achterkant. Als je de terminal voorrijdt, zitten ze volgens mij een beetje aan de achterkant. Vind je zo. Hetzelfde dat je op Schiphol naar de Transavia Bali vraagt. Ja.
7. Hè? Ja, zeker. Dus 321 die vliegen op DMK. Wat is het? Dongen. Elke dag. Hier zie je ze zelf. Daar zie je ze niet zo heel veel. Zeker. Raar is. Je hebt die hond aan zijn paar benen. Die vroeger ook. Vroeger hadden ze de 727 zet, ken je maar ook. Ja. Ja, die met die graag met die bruine staken. Ja. Vietnam, Cambodja, weet ik het allemaal. Het is wel dezelfde type vluchtjes die ze doen. Je hebt goede kans dat ze voorbij je half vliegen. Jij als bankopgang heeft het toch veel, hè? Ja. Nou, ik had niet verwacht. Dat is veel als je 15, 20 nog meer kisten hebt. Per dag. Dat is gelijk notification van Bangkok. Die kan we doen voor ons. Ja? Dat is ook weer Ja. dat is ook gewoon op de telefoon. Dan gaan we even beneden zitten. Ja, dat kan we. Oh. Kom je aan hier dan zo halverwege de dag? Ja, halverwege de dag. Nou, dan kun je inderdaad 's middags hier nog eventjes. Ja. En dan tipjes zie je achter die kist aan hobbelen. Ja.
Gaat het nog steeds goed, Frans? Oh, oké, oh, sorry. Maar nee, hij zit lekker. Ik kan bijna niet meer gaan. This one be short for